Een drenkeling? Ja. Best in waterval. Ja, alles is weer. Alles is weerd. En had je hem denkt, wat had die man een blauw heeg? Dat klopt. Wat wie er ook alweer gebeurd, Jelke? Dat was een slijm. Hier komt de douche en daar in de hoeken komt het bad. Maar je denkt nou wat met Ruben, dat klopt, maar er komt wel wat voor je. Oh, dan steer je in de blede comforter. Dat is net de bedoeling natuurlijk. Nou Boeke, wat hast u al je uitfretten? Laat me eens zien. Je laat hier. Hey, een nieuwe vlog. Het is nu het sneeuw. Sneeuw is klusdij voor de man in het huis vaak. Er is een paar keer net van kaam vanwege de zaadstruierij. Dan met de oren bezigheden. Dus ik zal je maar aansnijden naar rondleiding Jan terug het huis en de verbouwing en wat we al hier al dienen wat nog al hier gebeuren maat. Misschien kun je elke direct nog wel even wat te vertellen, dat is wel leuk. Maar ik ben eerst nog even een blokje om te keuren met Boeke en Ildau. En Zaken Thomas is lekker achter op het hier op zo'n wilt ontbordje. En ik heb zien hoe het dat. Maar die redt hem in principe wel naar Jelke is in de buurt. Dus ik zei dan kon ik even met dit heerlijke Sintje. Kon ik even een blokje op. Nou, we waaien een beetje boeten uit. Dus eigenlijk best altijd voetbal een beetje in de natuur, zeg maar. Dat is altijd wel lekker. Ik zie dat boerfamke is druk dwaande met haar pony. Die had ze nou 12 maanden of zo, denk ik. Hartstikke leuk beestje. Ik zie hem zo zien. Hey Fralia. Zullen we even erin? Ja. Ja? Wat een mooi beestje, hé. Ja. Ben je zo blij mee, zeker? Ja. Ja. Hoe heet er of ze? Hoe? Sifa. Stifa? Sifa. Sifa. Ja. Hoe oud is ze? 6. Oh, dat is nog heel lang mee. Ja. Wat mooi, man. Ja. Ik heet ze wel heel makkelijk, hè? Ja. Nou, volle willen. Doei. Jeugdsentiment, hè? Lekker met de pony omkleren. Een beetje boaselen, een beetje rieden. Hier in de moeder. Heel fantastisch sliep. Als die haan even slipt, dan zal ik even in de tuin aan de slag. Want Boeke die hier de tas met lege flessen vond. Dus die hele toelheid nou bezaaid bij lege flessen. Ik jou je maas wel even een shotje dat je hem zorgt van hoe dat er ongeveer uitziet. Nou ja, had je bezig hè? Je bent er bijna, dan is het je bent er bezig hoor. Maar met dit waar is dat geen straf. Lekker boeten even bezig. Heerlijk. Hoi! Dat vind ik hè. Ik ja zeg. Een drenkeling. Een drenkeling? Ja. Best in waterval. Ja. Ja, alles is weer. Oh, Alles is weerd. Nou, laat hem dan heel. ja, dan al je door mij te goed dan. Ja, zo door. Oh, hij had... Nou, dan komt even mij naar huis. En dan weer wat schijn zo'n toch? Ja, we hebben hier alleen zal ik Jan Houden zeggen, maar ik ga je misschien ook wel wat, maar ik zien. Wist je met mij mee? Ja. Nou, check die zat thuis zaken. Wij weten erin van, hij zit ze. Ja, bij de sterren, dus dan die armen verder kijken of zo. En toen voelde erin. Ja. Oh, dat is net zo jeb gelukkig. Dus ze stien op de treden stien. Oh. En toen weer de twaalfde stien, toen leerde hij uit. Ja, nou, kan gebeuren hè? Ja. Ja. En gelukkig is het nou net zo koud als vorige week hè? Nee. Nee. Nou, dan hier erop piers van. Oh ja, dan weer het, ja, daar had ik wel gelijk in. Dan weer net wie het worden. Lukt het was zo hij ziet ze. Maar ik kon even wat ondernemen. Ja, hij. Weet je, dat lukt. Dit is dus wathuisje. Het wathuisje, meer eigen wathuisjes op de buurt. En dat is echt nou ja, monumentaal. Dus wij zijn eigenlijk net echt er ongeveer bouwen. Dus wij moeten echt, neem zeggen wel, wij binnen aan het verbouwen. Een heel groot stuk komt erbij. Maar dan moet het, hoe dwars erachter en mij een hal. Ik dacht misschien is het wel leuk om een beetje een rondleiding te gaan. We hebben dit voorste huisje hebben zo'n toltredje hier in kocht. Nou, dat was echt een bouwval. Dus dat moesten we echt helemaal opknappen. Nou, ik laat je met waterhuisje een beetje zien. Loekjes ervoor. Dus rutjes hadden het toen niet maken. Nou ja, het is wel wat een band op het hier, maar dat ga je mijn verbouwerij. En dit is eigenlijk het najaar al, hè?
We zullen zijn zaken zien waterskamer nou. En dat andere ruutje is de bijkeuken. Ik zit even van binnen. Ah, shit, daar haast de man zelf. Dat is misschien wel handig. Ik kan de foto even uitlezen hoe en wat. En had je hem denkt, wat had die man een blauw heeg? Dat klopt. Wat wie er ook alweer gebeurd, Jelke? Dat was een slime. Als je dat denkt iedereen wel. Hier is dat kapt, hè? Een waterpas. Een wetterpaskap. Nou, ik zei, maar staan kijk naar de waan. Maar ja. Maar ik laat heel lekker in boeten staan. Die slipt nou lekker. Zo, ik heb wel correct in eerst. Nou ja, daar lees dus al je flessen van boeken. Zit aan in op roemje. Eerst het hoes. Dit wordt de biekeuken. We gaan ook tijdelijk al even alles hier wat steen. Maar komt aan zo'n hele kastenwand hier. En daar een wasbakje spul. Maar dat kan ik in ieder geval nou eerst redden. Jo, alweer het hebben. Moet maar wat met me doen. Jo. We hebben haar hulp, dat is Chibbe. Ja, zijn naam wel, maar ik weet niet waar het er is. Chibbe is mijn zwager, die helpt even. Ah jongen. Maar is jong. Wat? Ja. Dit is van die wifi. Oeh, heel belangrijk wifi. Televisie. Kun je dat we daar zo'n ding, zo'n wifi verspreiden op het plafond? Oh, nou hast du er al. Ja. Ja. Ja, Keurig, hè? meuren. Hey, Jelke, doe eens even rondleiding, jong. Vertel eens even. Dan komt hier binnen in de hal. Hier de wc. Oh, dat kan wel lekker poepen. Nou, dan is dit dus helemaal de hal. Dit is een hele grote hal met glas. Ja, dit is tijdelijk, hè? Ja, dit is dit. Ja, dit gaat trouwens nog uit. Want met deze gaat er nog aan. Maar daar zit nou nog eens oude wc en douche. Die kunnen we nou nog mooi broeken. Van dat, dus als het oren kleren is, dan gaat dat eruit. Dit is de bad. Badkamer. Hier komt de douche. En daar in de hoeken komt het bad. Nou, je denkt nou wat met Ruiten, dat klopt, maar er komt wel wat voor je. Oh, dan steek je in de blade comfort eruit. Dat is net de bedoeling natuurlijk. Dit wordt onze slaapkamer, ja. Maar een inloopkast. Maar een inloopkast, Chibbe zit nou eigenlijk in de kast. Komt u de kast leven? Ja, ik kom hier. Ja, blij hè? Ja. Zo. Dit is dus de overloop. De overloop, ja. Dit wordt zaken slipkamer. Zaken slipkamer. Nou ja, dat is best wel groot. Ja. En zaken die slipt nou nog tijdelijk op een waterskamer. Maar dit wordt een wc en een douche voor de band. Altijd handig. En deze hele gigantisch grote kamer wordt van Ildau. Ik bedoel, de liedste van het huis krijgt de grootste kamer. Kijk eens aan, mooi haar make-up spultjes en prinsessenjurkjes. En dan zolder. Ja. En nog een zolder. Maar dat kunnen we nog niet. Nou ja. Maar nog heel wat gebeurd, maar is ook nog heel wat gebeurd. En je had dat in principe alles zelf. Maar behulp dus van Volker Timmerman, die kennen we nog wel. En zware Chibbe. Allemaal bibben. En schoonheid met hem helpen vaak nog wel even. Die zijn ik vast nog wel eens voorbij komen. Die door al wat klusjes die... dan kan de man weer verder. Wat ik al zei, dit is dus tijdelijk. Een grote chaos. En dan... Deze haal gaat eraan nog. Oh, hier zit nou uw douche en uw wc. Nou, dat is handig dat we dat nou nog gaan. En dit is eigenlijk ook al naar zaken zien kamer. Dit wordt een waterskamer. Alleen nog, zaken broekt hem nou ook al als waterskamer. Dat zien we wel. Tja, dan zit ik nog hier. Ach, heen. Je bent helemaal verstoppen. Best weer op warme zaken. Ja, jongen. Je geen internet. Potverdorie. Nou, mama wat oors bedenken. Ja, zaken slip je dus nou tijdelijk. En aan ze wordt het gewoon alleen nog de waterskamer, zeg maar. Maar zakken wordt mooi. Ik zal even het eerder nog koesten en dan zie ik boeken nemen wat op om je wat boeken veroorzaakt had. Nou, boeken, wat gaat u al je uitfretten? Let me even zien. Je leidt hier. Je leidt hier. Hier nou. Labeltje. Jongen, boeken. Spit al je hierin. Hier leidt nog in. En check nog even in de kim, formulaire nog meer. Als je verderop in natuurlijk echt nog van alles geweest. Iets draadje. Ja, boeken. Haast me aan het werk, jongen. Oh, ik kan aaidozen, zeg ik je. Aaidozen. Hier een fles.
Nog een fles. Een dwasker. Jongen, boeken. Hier lijkt nog een fles. Wat een rotzooi, boekie. Wat is dit? Oh. Hij zoekt wel weer ophemelen dus. Nog een paar knuffeltjes van mezelf in mijn haren. Jongen, boeken. Wat is dit? Kleedje. Ja, wat speelt. Van wie ga ik alles zo wat? Komt mooi uit, want Ilda wordt wekker. Hé, hey, mokkeltje. Hier is dus een lekker boetenkoest, hé. Man. Lekker. Zie dat de twee jongens nog op de waterskamer binnen. Zoek je nog doorheen komen kennen. Kabeltje. Wat ben je aan het winkeltje? Ja, ik heb het aan het woord van de winkel. En Mimaatje, we maken keukenwiels. Je maakt je Ja. Oh, wat vet. En, Klasse man. en ik heb hier ook nog wat. 20 euro, sure. Mooi man. Nou, maar daar goeie. Hey. Nou, we bouwen deze Hot Wheel garage. En daar bouwden we een bunker. Die is intussen ook al gesloopt. En dit was bijna de keur in West. Ja. Oh, maak je een cookie? Hey, hem haalt waar hond, dat is goed. Hoi jongens. En we gaan nou even op de trampoline. En daarna in het zwembad. Ja, maar Boek wat eerst even in de kamer zitten. Dat boekje. Boeken, kom. Hey Boeken. Even in de kamer. Kom. Kom Boeken. Boeken, kom. Tje, dat is Boeken. Boeken. Kom. Want ja, dan gaat Boeken er natuurlijk heen. En ja, en er zit al heel veel van die hoelenpotten op. En dan ja, dat is net lekker. Liet ze mosk, liet ze gabbelen, alles ging die voorbij. Liet ze mosk, liet ze gabbelen, drie maar lekker bij mij. Liet ze mosk, is kut.